De Admiraliteitsdagen in Dokkum. Het was alweer de 5e en laatste stop van de taalkaravaan. De bezoekers van de Admiraliteitsdagen werden getrakteerd op 4 gratis voorstellingen in de Sint-Bonifatiuskerk, waarvan 2 al eerder vertoonde voorstellingen en 2 nieuwe. Te beginnen met Solo, persoonlijke verhalen van de muzikanten van het Noord-Nederlands Orkest. Daarna volgde Waldman, een nieuwe voorstelling waarin kunstenaar Tjibbe Hooghiemstra samen met schrijvers Niek de Vries, Tseert Bruinja en Douwe Kootstra het publiek meenam in een boeiend verhaal over het stereotype van de Wouden. De zondag begon met Tongen van Niek de Vries. En het eindigde met Famke van Snieren, meeslepende poëzie door Paul van Dijk.